De 66e editie van Kindervakantiewerk Venray is maandag van start gegaan. Het thema van dit jaar is het verwarde sprookjesbos. Wat kunnen de kinderen allemaal verwachten? Nou ja, hopelijk een mooi weer. En we zijn vandaag begonnen met de meerkamp. Dat is altijd de dag dat we eigenlijk allemaal wat kennismakingsspelletjes, kleine spelletjes, zodat ze het groepje goed leren kennen. Alle enthousiaste kinderen en hun leiding kunnen vanuit hun vaste uitvalsbasis, de bossen in vlak water, weer 5 dagen volop genieten. De week is volgepland en een kans om stil te zitten is er bijna niet. Nou, morgen gaan we het dorp in. Heel gezellig, creatief hier op het terrein. Dan hebben we nog een sportdag en we hebben een heel mooi bosspel. En op vrijdag is er altijd een verrassingsuitstapje die op maandag bekend wordt gemaakt. Jazeker, wij gaan met alle 687 kinderen gaan wij richting Klein Zwitserland. In Tegelen, lekker in de buurt, dus we gaan met 13 bussen die kant op. Vele sponsoren maken de week ook weer mogelijk en de vrijwilligers schieten van alle kanten te hulp. Ja, we hebben natuurlijk 2 soorten vrijwilligers. De vrijwilligers, de papa's en mama's, opa's en oma's die ons uithelpen, vrienden en vriendinnen van ons. Daar zijn we heel blij mee. We hebben hier nog 122 leidingen rondlopen. Ja, super. Elk jaar hebben we een mooie club die vast terugkomt. We hebben wat jubilarissen natuurlijk, maar ook nieuwe. En dat is altijd fijn als we ook van onderaf nieuwe aanwas krijgen. Sascha is al 6 jaar vrijwilligster. En waarom is vrijwilliger zijn nou zo leuk? Het samen zijn, het spelletjes doen, het plezier met de kinderen. Eind van de middag vermoeide kinderen terug kunnen geven aan de ouders. En dat is gewoon mijn voldoening. Het is heel moeilijk om een week als deze te regelen met maar 15 organisatoren. Ze zijn dan ook hard op zoek om deze groep uit te breiden. Desondanks belooft het weer een mooie week te worden. Kindervakantiewerk leeft en bruist. Ja, zeker wel, maar dat houdt niet in dat we niet naastig op zoek zijn naar een nieuwe organisatie. Dus ben je geschikt om met kinderen om te gaan en heb je er zin in, meld je zeker aan op info@kvw-venray.nl. Trekken, kom op! Eentje minder man je! Kom op! Kom op! Kom op! Kom op! Kom op! Allee! Allee mannen! Kom op! Laat jullie de leren! Trekken! Kom op! Die kant op!